NOS heeft gisteren ook een video moeten verwijderen. Ik heb hem gesaved. Ik heb hem hier. Ik ga hem even laten zien op het gevaar af dat dit betekent dat YouTube weer mijn kanaal naar beneden gaat duwen in de algoritmes en mijn advertentieinkomsten weer gaat afpakken. Dus mensen, heb je het nog niet gedaan? Steek even je duimpje op bij deze video en abonneer je op het kanaal, want dat helpt allemaal weer. Maar het heeft de NOS bestaan om dit daadwerkelijk uit te zenden van de week. Israël, Iran, Hezbollah. Je ziet de hele tijd dezelfde groepen terugkomen in het nieuws. Maar hoe zit dat nou? Iran steunt verschillende groepen in het Midden-Oosten met geld en wapens. Onder andere Hezbollah in Libanon, Hamas in Gaza en de Houthis in Jemen. Dit noemt Iran de as van het verzet. Dat verzet is vooral tegen hun grote vijanden, Israël en de Verenigde Staten. Dat zijn bondgenoten van elkaar. Door groepen te steunen vergroot Iran de invloed in de regio. Het past bij hun geschiedenis. Het land zet zich al tientallen jaren in tegen de onderdrukking van moslims. Dus ook de Palestijnen. Je snapt, een minuut is echt veel te kort om dit allemaal uit te leggen. Ja, een minuut is veel te kort om het allemaal uit te leggen. De as van het verzet, niet de as van het kwaad, maar de as van het verzet. Ze noemen gewoon een hele rij terreurbewegingen van de allerafschuwelijkste soort. Ulis Elian die ging ook helemaal uit zijn plaat over dit verhaal op Twitter. Zijn familie, zijn vader Afshin Elian, heeft natuurlijk moeten vluchten uit Iran. Allerlei familieleden zijn daar vermoord in Iran door het regime. En dat wordt nu neergezet, het regime, als de grootste verdediger van moslims in de wereld. Nou, de NOS heeft deze video ook inmiddels wel weggehaald. Niet met hele ruimhartige excuses. En natuurlijk pas nadat al deze ophef erover was ontstaan. Er zit dus ook binnen die hele NOS-organisatie blijkbaar niet een eindredactie die nog eens even denkt, wat zitten die jongetjes en meisjes dit is het jongerenafdelingje van de NOS. Die moeten dan op TikTok en Instagram moeten die ook een bereikje zien op te bouwen. Maar er kijkt blijkbaar niet nog eventjes een slimme vijftiger mee van, zitten die meisjes en jongetjes daar nog iets uit te braken wat ook klopt. Er is geen enkele controle binnen de NOS op het verspreiden van dit soort dingen. En sterker nog, het is ook niet het enige. Wat die hele column van Marcel Levy ging hier niet eens over, ging wat er gewoon in het NOS-journaal wordt gezegd over die Hezbollah-leider die in het NOS-journaal wordt vereerd als een soort moeder Teresa in het kwadraat. Ik vond het een goede en ook tegelijkertijd moedige column hoor van Marcel Levy. Want ik bedoel, zijn columns gaan, nou ja, die gaan wel over meer dan over gezondheid. Maar dit was wel een heel uitgesproken. En dit was ook natuurlijk het gevoel. Ik bedoel, kijk, het verwarrende bij zowel Gaza als Libanon is dat er natuurlijk ook heel veel onschuldige mensen uiteindelijk doodgaan. En dat is verschrikkelijk. Het is allemaal niet tegen elkaar af te zetten. Zeker niet als je, laat ik zeggen, bij de historie, je kan bij een historie 30 jaar teruggaan, je kan 80 jaar teruggaan, je kan 300 jaar teruggaan, je kan 2000 jaar teruggaan. Op drie dagen, en, ja. Ja, en elke keer bij de historie kan je een punt aanwijzen. Ja, toen hadden we deze positie en daarom hebben we deze rechten. En ik bedoel, dat is een oneindig gedoe. Nou, is het label wat je op iemand plakt, is iemand een verzetsheld of is iemand een terrorist? Dat is dus echt afhankelijk van jouw wereldbeeld en jouw exact positie in een conflict. Weet je, toen de boeren allemaal de snelwegen opgingen, ja, stond ik juichend met mijn vlaggetje langs de weg. Want ik vond dat, nou, of kijk naar de coronacrisis. Ik stond zelf op het Museumplein toen de politiepaarden op mij afgestuurd werden. En ik stond daar, voor mijn gevoel, voor de vrijheid te vechten. En andere mensen vonden het meer dan schandelijk dat ik daar überhaupt stond. Dus bij alles is maar net vanuit welke positie kijk je. Maar daar gaat het mij dus net om. En dat is wel wat er nu in de media aan de hand is. Ik heb het er ook woensdag over gehad in Op zijn kop. Dat die jonge bevolking in de steden, die groeien gewoon op in een hele andere bubbel. Ik haalde toen dat Instagram-account Semokro aan. Dat is een buitengewoon interessant Instagram-account. Daar ga ik nog wel even wat meer onderzoek ook naar doen. Want dat is dus een behoorlijk antisemitisch Instagram-account. Dat heeft 1,1 miljoen volgers. Dat heeft dus een enorme grote invloed. Maar wat is er interessant aan dat account? Dat account heeft niet een site. Het is alleen maar een Instagram-account. Daar wordt op geen enkele manier geld mee verdiend. Dus er is een Instagram-account met een zo gigantisch groot bereik dat je daar heel serieus een bedrijf op zou kunnen bouwen. Zoals Rumach dat bijvoorbeeld in het verleden heeft gedaan. Die waren groot op Instagram, hebben daar bedrijven op gebouwd. Die gaan dan hoodies en zo verkopen en weet ik veel. En bouwen er een site omheen en maken een YouTube-kanaal. Dat doet dit account allemaal niet. Het blijft beperkt tot die 1,1 miljoen volgers op Instagram, waar ze continu
haat over Israël zitten uit te braken. En wat ze daarmee doen, is heel veel sympathie kweken voor moslims, voor de islam. Dat is wat dat account zit te doen. Daar zit dus blijkbaar helemaal geen enkele commerciële insteek achter. Niemand weet ook wie er achter dat account zit. Daar heeft de NOS 2 jaar geleden of zo nog een keer geprobeerd wat onderzoek naar te doen. Daar zijn ze toen niet achter gekomen. Ik ben nu wel in contact met mensen die de mensen kennen die achter dat account zitten. Dus ik ben daarnaar op zoek. Maar, en mijn hypothese is dat dit niet zo'n onschuldig account is. En dit is niet het enige, maar er zijn meer van dit soort accounts. Er is natuurlijk 4 jaar geleden in 2020, ik heb het al vaker hier benoemd, parlementaire ondervraging geweest naar de beïnvloeding vanuit de onvrije regimes. Dus landen als Iran en de Golfstaten, zoals Saoedi en zo, die daadwerkelijk heel veel geld ook in de Nederlandse maatschappij pompen om de geesten van deze jonge mensen rijp te maken voor islam is goed, moslims zijn lief en joden zijn afschuwelijke wezens waar we eigenlijk een beetje vanaf zouden moeten. En dat heeft effect. Je ziet dus, de zoon van Dries Roelvink heeft zich bekeerd tot de islam, om maar eens iets te noemen. Dus mensen die in die grootstedelijke bubbel opgroeien, de jonge mensen die in die grootstedelijke bubbel zitten, die worden zonder dat ze doorhebben gehersenspoeld met dit soort informatie. En voordat, ik zie jou nu ook naar me kijken van Zwageman, heb je te veel paracetamolletjes geslikt? Ik vind het interessant wat je zegt. Nou, let op. Ik heb een fragmentje meegenomen. Ik heb eerder al een keer een video online gezet van toen Dick Schoof nog de baas was van de AIVD, is hij als deskundige onder ede gehoord door die parlementaire ondervraging in 2020. Dat hele verhoor is gewoon nog zo terug te kijken op Debat Direct. Een samenvatting daarvan van een kwartier ongeveer heb ik een paar maanden geleden al een keer op mijn YouTube gezet. Maar ik heb dit stukje even meegenomen. Let even op. Op dit moment zien we een soort tweede generatie ontstaan die goed de Nederlandse rechtgeving kent. Goed Nederlands praat en schrijft en spreekt. Tegelijkertijd goed de weg weten ook via allerlei vormen van massmedia online. Waardoor hun invloed groeiend is. En we tegelijkertijd zien dat doordat ze gesteund worden, gefinancierd worden, eigenlijk concurrerend aanbod wegduwen, zou je kunnen zeggen. Dat ze daarmee bijvoorbeeld op social media, op internet, als ik het in markttermen zou definiëren, eigenlijk de markt overheersen. Omdat ze gewoon een stevige uitgangspositie hebben door middel van die financiering. En is dat een groeiende groep? We zien die groep in ieder geval veranderen. Dat wil zeggen dat, wat ik eerder zei, een soort tweede generatie die optreedt, dat ze daarmee meer aan marktaandeel winnen en actiever worden. En ook eigenlijk vrij goed weten hoe ze zich goed binnen de bandbreedte van de Nederlandse rechtsstaat moeten bewegen. Het gaat over het afzetten tegen de Nederlandse samenleving. Dus dan gaat het ook over het niet kunnen accepteren van bijvoorbeeld de politie. Dat de politie eigenlijk in dienst van de Nederlandse rechtsstaat staat, maar niet conform in de ogen van de salafistische aanjagers, niet conform de islamitische leer werkt. En je dus je daar eigenlijk niks van hoeft aan te trekken. U spreekt in het rapport Salafisme in Nederland ook over een professionele informatieverstrekking door salafistische organisaties in ons land. Op pagina 7, via allerlei stichtingen en moskeeën, via onderwijs en lezingen en in toenemende mate online. Zou je kunnen stellen dat deze groep, deze relatief kleine groep binnen de totale moslimgemeenschap, wel disproportioneel veel aanwezig is in sociale media, op internet, in het onderwijs? Ja, ik gaf dat eerder al aan, dat ze ook door middel van de financiering die men krijgt, eigenlijk heel goed in staat is, inderdaad professioneel in termen van lesboekjes, in termen van online activiteiten. Eigenlijk inderdaad disproportioneel aanwezig zijn. Als je op de websites gaat zoeken, kom je eigenlijk bijna altijd bij die stromingen terecht. En dat is tekenend, zeg maar, voor de, je zou kunnen zeggen, professionaliteit die men heeft. Uiteindelijk wil men een soort parallele samenleving creëren. Een parallele samenleving die wij niet willen als Nederland, in ons land. Omdat uiteindelijk een parallele samenleving zich onttrekt aan de regels die we met elkaar hebben afgesproken in onze democratische rechtsstaat. En uiteindelijk ook kan leiden tot ondermijning van die democratische rechtsstaat. Ja, daar word ik wel een beetje stil van.
Een vriend van mij die heeft een bedrijf in Amsterdam waar allemaal deze jonge mensen werken. En die hoort die gesprekken aan de koffiemachine en zo. En die stuurt mij hier ook regelmatig bezorgde berichtjes over. En ik zal even ongecensureerd zeggen wat hij tegen mij zei. Dat gaat dan ook over dat Sam Mokro. Hè, dat die mensen die bij hem werken, die volgen dat allemaal. Dat is hun belangrijkste nieuwsbron. Dus die krijgen gewoon een heel ander wereldbeeld mee. En hij zegt ook, ik heb op mijn werk wat mensen rondlopen, allemaal midden 20. Die kennen alleen maar dit. Die kennen alleen maar het nieuws wat op Sam Mokro wordt verspreid. Dat zijn overigens ook gewoon vaak gewoon Nederlandse jonge mensen. En hij zegt dat anti-Israël en pro-islam wordt heel erg gestimuleerd. En Israël wordt enorm geframed. En nogmaals, ik lees gewoon ongecensureerd voor. Die Mokro's die zijn gewoon veel beter in het bewandelen van social media dan die oude Joden. Maar ze doen het niet om Israël, maar om de islam te promoten. En daar is anti-Israël een heel goed middel voor. Toen hij dat tegen mij zei, toen dacht ik, ja, dit klopt denk ik wat je hier zegt. En toen heb ik dus dat stuk van Schoof, wat ik al natuurlijk ook al een tijdje geleden al een keer weer had opgezocht en geëdit, weer even opnieuw gekeken. En toen dacht ik, ja, maar Schoof zegt het hier dus ook gewoon. Er wordt dus in, dan heb je het over derde generatie Nederlanders, hè, van welke afkomst dan ook, maar in ieder geval islamitische Nederlanders. Derde generatie, goed opgeleid, goed gebekt, weten hun weg te vinden op social media, weten precies hoe ze binnen de randjes moeten blijven, wat er wel en niet kan, krijgen enorme budgetten vanuit golfstaten, vanuit Iran, met de bedoeling, promoot, zet moslims als slachtoffers neer, lief en knuffelbaar en een mooi geloof. En dat gaat jullie allemaal redden van alle psychische problemen waar jonge mensen in Nederland nou eenmaal enorm mee blijken te kampen. En Israël is gewoon een ongelooflijk goed instrument om je tegen af te zetten, om moslims in de goede hoek te zetten. En het dringt dus ook door op redacties van de NOS en op de redacties van die kranten. Die media zijn ook allemaal, zitten enorme vergrijzingsgolven. Alle Saskia Bellemans en Wierd Dukken van deze wereld gaan over 2 jaar met pensioen. Ze zijn aan de onderkant toch aan het bezig om jonge mensen op te leiden voor dat vak. En dat zijn allemaal mensen die hebben dan journalistiek gestudeerd, die hebben in zo'n grote stad een studentenleven gehad, die hebben dit ook allemaal meegekregen en die weten natuurlijk zelf niet dat ze gehersenspoeld zijn. Die oude mensen die op die redacties werken, en ik betrap me daar zelf ook wel op, dat ik denk, ja oké, ja, oma is in de jaren 80 opgegroeid, ik weet het ook allemaal niet. Ja, dus voor je het weet veer je mee en dan komt dit soort shit gewoon in het NOS-journaal en staat Levi daar nog tegenop. Maar ja, Levi is ook een oude Jood, dus die hoeven we niet serieus te nemen. Maurice Don, ook een oude Jood, ook niet serieus nemen. Het wordt gewoon gestuurd met geld vanuit landen die ook die terreurgroepen financieren. En dat is gewoon out in the open in 2020 door onze huidige minister-president, die toen nog de baas van de IVD was, gewoon heel goed uitgelegd in de Tweede Kamer. Ik vind het gewoon gekmakend. Ja, ik kan me best voorstellen. Nou, deze component kende ik eigenlijk helemaal niet. Omdat het onder je blikveld zit. Het zit niet in je radar, ja, precies. Nee, het zit niet in je radar. Nou ja, jouw dochter groeit ook op in de grote stad in een bubbel van jonge mensen. Hou er maar eens een beetje in de gaten, zou ik zeggen. Kijk, als je dat is lastig genoeg. Nou ja, precies. Maar als jij zoals jij in de grote stad woont, maar je hebt wel een dochter die in die hele jonge mensenbubbel zit, dan kan je er misschien nog eens iets van meekrijgen. Of ik dan, zoals nu via die vriend van mij die in die jonge mensenbubbel zit in Amsterdam, weet je, dan komen dat soort prikkels nog wel even bij je binnen. Maar ik liet ook in Op z'n kop, liep ik van de week een fragment zien uit Dit was het nieuws, hè, met die Harm Edens. Daar zat dat meisje S10, dat is zo'n zangeresje, ook zo'n jonge grootstedelijke bubbelmens. En die zei dat daar van, nou nee, Sam Mokro. Nee, kijk, al mijn nieuws komt van Sam Mokro. En die al die lui daar aan die desk van dat programma, die hadden nog nooit van Sam Mokro gehoord. Zijn account met 1,1 miljoen volgers hadden nog nooit van gehoord, weet je wel. Dus er is daar iets gaande wat niet onschuldig is. En ik vind ook, en dit is ook mijn oproep, en ik heb hem ook gedaan van de week
tegen Ulis Elian, maar dat ging dan meer over die politieagenten. Want ik legde dat ook aan hem uit. Hè, van ook de jonge mensen die nu bij de politie gaan werken in de grote steden, die zijn ook op deze manier beïnvloed en opgegroeid. En die zitten gewoon in de politieauto ook op zijn mokro te scrollen. En dan moeten ze naar een synagoge toe om hem te bewaken. Ja, dat gaan ze dus niet doen. En dan kunnen we nu heel boos worden op die politiemensen. En we kunnen heel boos worden op het politiekorps. Maar de realiteit is, wij hebben een hele generatie in Nederland laten hersenspoelen met geld uit dit soort landen. En we weten het, want er is een parlementaire ondervraging over geweest in 2020. En wat is er met dat rapport gebeurd? Het is in de la verdwenen. En zelfs een politieke junkie zoals jij heeft het niet meer helemaal op zijn netvlies wat er daar toen allemaal besproken is. Want ja, we zijn weer 20 keer ophef verder. En we hebben het er niet meer over. Dus ja, ik heb het toch mijn missie gemaakt om dit op de kaart te blijven zetten. Want dit is volgens mij wat er aan de hand is. Ja. Ja, nogmaals, inderdaad, blinde vlek van mij. Goed dat je dat op deze manier. Ja, nee, exact. Goed dat je dat naar boven haalt. Kijk, en ook daar, kijk, weet je wat dan steeds het probleem is? En ook daar zitten altijd dubbele gevoelens. Want ik ken ook veel Marokkaanse jongens. En geweldige jongens, leuke jongens enzovoort. Dus weet je wel, dus er zitten zoveel dubbele dingen in die je eigenlijk niet meer als een compleet geheel kan krijgen. En daardoor zal iedereen, en ik ook, me beperken tot een deel waar ik me blijkbaar comfortabel in voel. En blijf ik weg bij de rest. Dat is een beetje wat ik momenteel merk. Ook omdat ik met de informatiestromen die ik zelf tegenkom, waar ik me wel in verdiep, merk ja, hoeveel er eigenlijk niet van deugt. En hoeveel daarvan eigenlijk marketing is in plaats van werkelijkheid. Terwijl ik vroeger dacht, dit is objectieve wetenschap of dit zijn kritische media. En dat gevoel ben ik eigenlijk volledig kwijt.